We bevinden ons nu op de Breskens 43, de Maria, die inmiddels op de visgronden is aangekomen. De bemanning is bezig met het overboord draaien van de netten. De gebruikte vismethode wordt boomkorvisserij genoemd. De boom is de stalen pijp welke dient om het net open te houden. Nadat alles gereed is, worden de netten voor de eerste maal deze week uitgevierd. De beide netten worden ter weerszijden van het schip voortgesleept. Ze zijn speciaal ontworpen voor het vangen van platvis, zoals tong, schol, tarbot en griet. Natuurlijk worden er ook wel rondvissoorten meegevangen, zoals kabeljauw en wijting. De diepte waarop gevist wordt varieert van 10 tot 65 meter. En de vislijnen worden zo ver uitgevierd dat de vistuigen juist zwaar genoeg op de grond drukken, maar niet zo ver dat er kans bestaat om in het zand te blijven raken. Omdat de netten constant over de zeebodem slepen, is vooral de onderzijde bekleed met allerlei materiaal, zoals stukken visnet, uitgeplozen touw en rubber, om schade aan het eigenlijke net te voorkomen. In de stuurhut kunnen we verschillende groepen apparatuur onderscheiden. Communicatieapparatuur zoals radiotelefonie en telex voor contact met de wal en andere schepen. Navigatieapparatuur zoals de radar voor de positiebepaling van het schip. Belangrijk bij beperkt zicht en om aanvaringen te voorkomen. Typische visserijapparatuur zoals echolood en trekplotter. De trekplotter dient om een goede trek, dit is de route tussen het uitvieren en ophalen van de netten, te kunnen herhalen of in geval van een slechte vangst deze juist te vermijden. Het echolood wordt bij de platvisvisserij gebruikt om de diepte te bepalen en oneffenheden op de bodem waar te nemen. Verder kan het bij bijvoorbeeld haring, makreel en kabeljauwvisserij gebruikt worden om deze vissoorten op te sporen. Platvissoorten zoals tong en schol kunnen hiermee niet opgespoord worden, omdat deze zich op of zelfs in de zeebodem bevinden. Proefondervindelijk moet de schipper vaststellen of er in een bepaald gebied lonende visserij mogelijk is. Terwijl de kok bezig is met het bereiden van de middagmaaltijd, gaan wij de Breskens 43 tijdelijk verlaten om te kijken hoe het er bij de garnalenvisserij aan toe gaat. We zijn op de Breskens 50, de Johanna, van schipper Jan van der Broeke. De Johanna bevindt zich op de visgronden in de monding van de Westerschelde. Zoals we gezien hebben, is de Breskens 50 gisteravond nog voor de duisternis uitgevaren en de bemanning heeft de netten al een aantal malen opgehaald. De vangst van garnaal is 's nachts vaak beter dan overdag. In perioden van helder water, overdag, laat hij zich moeilijker vangen, omdat hij zich ingraaft in de zeebodem. De garnaal is vooral een prooidier voor andere vissen. Volgens schattingen worden er van elke 5 garnalen 4 door andere vissen opgegeten en slechts 1 door de visserij weggevangen. Vooral de wijting is in staat om in korte tijd de garnalenstand tot een minimum te reduceren.